In 1694 is een Ibella Ida van het jaren stond. En die had een testament nalaten en daar staat in dat ze haar geld, een pleats en zilver, schenkt aan het weeshuis in Friendzit. Maar ik een slompen geld aan de kerken, want ze wilden begroeven worden hier van de preekstoel. En van die centen die ze aan de kerken jongt had, zorgen hem alle jaar wat aan hout is. Daar is die kerken toen van opknapt. Maar in het testament van die volgende staat, ze moeten alle jaren naar Kemzut komen om eerst de kerken te inspecteren en dan vooral de herenbank en de preekstoel. En als het klaar is, dan jou ze 10 gouden karoligungen aan het kerkvoogdij. En als dat aangehandeld is, dan gaat het grijf hiepen, want ze moet ik in het grijf. En dan moet ze zien als Ibella er nog in laat. En als dat oké is, dan jou ze 100 gouden karoligungen. Die moesten aan de eermen verdeeld worden in Kemzit. En dat is een gigantisch bedrag geweest. Als je dat nou in euro's zegt, dan is dat een 3.000 euro dat bedrag. En die zijn iets waard gemaakt. Maar die eermen is dat door de eeuwen heen een geweldig iets geweest. Nou, hartelijk welkom dat je weer op deze inspectie hier in Kemzit binnen. Dus ik wil vragen of de mensen van het beheer in eerste instantie de inspectie eventueel willen even aan u vertellen of wij inderdaad goed oppast hebben op uw erfgoed. Dan let je nog op dat het er goed uitziet, dat er nevens vlien hier weinig verhoor is. En de hoofdzaak van de inspectie is toch dat wij in een grijfkelder halen en dat wij dat controleren. Het gaat in wezen om Titia van Tiara. Die heeft de diaconie van de kerken van Friendzit een pleats nalaten, maar de verplichting dat wij dit grijf onderhouden zullen en dat wij alle jaren een inspectie houden dat de zaken nog goed uitziet en er goed heen luidt. En wij rieden je jongens heen en we zijn dit is de 314e keer dat de inspectie plaatsvindt. Wij keuren dit goed en wij maken er een gezellig jong van en we zullen het daar meer werken.